USV wil het wandelvoetbal in Nieuw-Leuzen van de grond tillen. Donderdag werd het eerste potje gespeeld. Voetbal in een rustig tempo met volop gelegenheid voor technische hoogstandjes. Klaas Kouwen met nummer 14. Hij maakte het eerste wandelvoetbaldoelpunt op Sportpark Hulsterlanden. Walking Football is een nieuw initiatief van USV. En je ziet het hier op de achtergrond. Een activiteit voor oudere senioren die het voetballen leuk vinden, maar het fysieke toch niet meer goed aankunnen. En dat op een eigen manier en met veel lol en plezier dat doen. Ja, want wat is het verschil met regels met gewoon voetbal? Nou, dat is dus absoluut fysiek contact is verboden. Slidings, dat soort zaken, dat is niet aan de orde. Betekent ook de ballen over de grond spelen, mogen niet door de lucht. Je ziet geen keeper. 6 tegen 6, 7 tegen 7 is ook een mogelijkheid. Nou, en ja, het naam walking voetbal, het wandelend voetballen. Ja, en hoe snel mag je wandelen? Ja, men heeft ook de term snel wandelen. Nou, je ziet het hierachter. De een is daar wat begaafder in dan de ander. Zo snel je kunt wandelen. Ja, fysiek contact is verboden. Dus ja, eigenlijk hoeft een scheidsrechter er niet bij te zijn. Nee. Die is er overigens bij officiële wedstrijden wel bij. Maar dat hoeft op zich niet. Je ziet het ook hier. Hier is hij niet aanwezig. Dat is op zich ook onderling natuurlijk niet nodig. Maar in officiële wedstrijden. Want er is een heus WK is er inmiddels georganiseerd, heb ik begrepen. Op zich zijn we daar net te laat voor. Alhoewel we wel het talent hebben om daarbij te horen. Dus wellicht voor de volgende keer dat ze worden uitverkoren. Maar wat gaat USV met het wandelvoetbal doen? Hoeveel teams komen er? Gaan ze de competitie in? Ja, nou de competitie, dat is nog niet aan de orde. We willen dit graag in eerste instantie zeg maar in het dorp openstellen. We hebben nu een 20-tal aanmeldingen. Nou, hier zie je al een tweetal groepen die dat laten zien. 20, 30 mensen om mee te starten onderling. Nou, wat hier ook nog meespeelt is dat we natuurlijk nu prachtig buiten kunnen spelen. Maar we hebben achter ons de boarding, waardoor ook in de winter dat tot de mogelijkheden behoort. Dus we hebben eigenlijk alles in huis om ook deze categorie het naar de zin te maken. Want ja, dat is ook een beetje het punt. De sociale contacten horen er ook bij. En ze zijn heel erg belangrijk in deze tijd. Ja, de voetballers die we nu zien, dat zijn vaak oud-voetballers. Ja, dat zijn vaak oud-voetballers. In ieder geval mensen die er affiniteit mee hebben. Maar die om een of andere reden, een blessure of anderzijds, het actieve spelletje niet meer kunnen of willen. En dan zie je deze variant. En de categorie 50 plus zeggen we, daar gokken we een beetje op. Nou, dat blijkt hier ook wel uit vanavond. Aanmelden kan nog altijd? Aanmelden kan zeker. Dat is ook leuk om dat met z'n allen denk ik op te pakken. USV is een hele brede vereniging. Laat daar ook veel mogelijkheden toe om zelf initiatieven te nemen. Want ook dit is eigenlijk spontaan gegroeid door een groep mensen die dit heeft opgepakt. Laten we graag die ruimte. Nou, en natuurlijk kunnen daar altijd nieuwe leden bij.